Ik ben Koos en dit is mijn camper. Ik heb deze camper gekocht in 2021 en daarna een beetje naar mijn eigen smaak aangepast. Ik heb er een magnetron ingebouwd, waar ze vergeten in de bouw bij de camperboer. Een plateautje waar mijn koffiezetapparaat staat. Door middel van magneten blijft hij eraan plakken. En daarnaast heb ik toch toegang tot het gasfornuis. Nou ja, verder heb ik een hekel aan spullen die ik overal op moet zoeken. Dus ik heb voor de vaatwas een dingetje opgehangen en een bakje waar een zeepje en een dingetje. Alles een beetje bij de hand. Rekje voor de bierglazen niet te vergeten. Dan krijgen we hier de koelkast voor het bier. En meer zit er niet in. Ja, dan gaan we nu van de keuken naar de woonkamer. En hier zitten we nu in de woonkamer. Bij ons eettafel, welke we ook kunnen uitbreiden natuurlijk, want ja, als er gasten komen, willen we toch wel een grotere eettafel hebben. De stoelen kunnen omgedraaid worden, zodat je ook nog even op je gemak die televisie kan kijken om op de hoogte te blijven van het laatste nieuws. En dan kunnen we ook, we zijn er bijna volgen. Kijk, 1,11. Nee, die is 1,12. We hebben natuurlijk ook een toilet en een douche aan boord. Net zo makkelijk. En achterin de camper treffen we de slaapkamer. In dit geval een tweepersoons slaapkamer met twee bedden. Nu zijn twee separate bedden, maar ik heb ook een opvulstuk wat hier tussen past, zodat het één groot lichtoppervlak wordt van 2,20 meter bij 2,10 meter. Verder hebben we hier achterin de nodige opbergruimte. Dit was mijn tour. Nu ga ik even genieten van het mooie weer buiten.